Helemaal in het oosten van onze regio, tegen de Groningse grens, ligt het kleine dorpje Burum. Tussen Kollum en Grijpskerk met zo'n 600 inwoners. En als je even googelt, kom je er al snel achter dat hier vrij weinig te beleven valt. Maar er staan wel mooie huizen. Waaronder die van Jaco Kingma, een bevlogen ondernemer en een lieve vader. En ik wil graag met hem kennis maken. Hey, hallo Carina. Leuk dat je er bent. Zal ik je mijn mooie woning laten zien? Graag! Kom maar verder. Nou, vertel eens, wie ben jij? Nou, ik ben Jaco Kingma. Ik woon in het mooie Burum. Burum City. Burum City. Burum City. Ik heb 3 kinderen. Noah, Chris en Milan. Leuk, hoe oud zijn ze? 14, 12 en 9 jaar. Oh ja. En heb je hier altijd gewoond? Ja, ik ben geboren en getogen in Burum. We hebben toen gekocht in 2012. Toen stond hier een oude boerderij stond hier voor. Daar hebben we eerst een paar jaar gewoond. En toen hebben we mooie plannen gemaakt om een nieuw huis te bouwen. En daar is waar we nu zitten. En dit huis is nou net klaar. Oké, dus je hebt gewoon eigenlijk die hele boerderij plat gegooid uiteindelijk? Uiteindelijk wel. Ja, die boerderij is eigenlijk nog maar net plat. Ik denk 2, 3 jaar geleden hebben we hem plat gegooid, helemaal afgebroken. Dus je hebt dit gebouwd terwijl de boerderij er nog stond? Ja. Dan komen we eerst ook een tijdje blijven wonen natuurlijk in de oude boerderij. Ja. En ondertussen hebben we dit gebouwd. En hoe lang ben je bezig geweest met dit huis? Nou, er hangt een heel mooi bordje in de muur van 2015. En toen zijn we eigenlijk begonnen te bouwen tot en met nu. En eigenlijk zijn we elke dag of elke week nog een beetje aan het bouwen. Dus wanneer ben je hier daadwerkelijk komen wonen? We wonen hier nu 5 jaar. Oké, ja. Dus je hebt de eerste jaren dat je hier woonde, moest er ook nog wat gebeuren? Er moest nog van alles gebeuren. We hebben ook een kelder, moest nog gebouwd worden. We hebben nou net een mooie open haard gekregen. Ja. We hebben een tuinhuisje gebouwd. Nou, Wat een project allemaal, hè? Ja, we zijn ook echt een bouwer. Ik denk dat het nooit klaar komt. Ik bedenk altijd wel weer wat nieuws. En dit doe je allemaal naast je gewone werk? Ja. Want jij werkt als bouwer. Ja? Ik ben een bouwbedrijf. Ik heb een bouwbedrijf. Leuk. In Burum bij de Post. Met 20 man personeel. Kijk. Kingma's bouwbedrijf. En wanneer ben je daarmee begonnen? Ik ben samen begonnen met mijn vader en mijn broertje. Op welke leeftijd was dat? In 2002. 20 jaar geleden. Oh ja, dus 21 jaar geleden. En jij bent nu? 43. 43 jaar. Ik zeg meestal 40, maar ik ben al 43. En wat doen jullie in het bedrijf? We doen van alles. Renovatie, nieuwbouw, onderhoud. We bouwen echt alles. We doen ook eigen ontwikkelingen. Ja, leuk. Wat is nou het mooiste aan je werk? Nou, eigenlijk het mooiste van mijn werk is bouwen. Mooie dingen maken. Ja. Met veel vrolijkheid. Vooral echt bouwen. Ik mag graag mooie dingen bouwen. Dit is onze woonkamer. En nu lopen we naar onze serre. De woning heeft heel veel licht, vooral hier in de serre. Licht geeft energie. Ja. Energie hebben we natuurlijk nodig. We hebben elke dag druk. We willen mooie dingen bouwen. Ja, wat een uitzicht. Ongelooflijk. Helemaal in the middle of nowhere. Helemaal in the middle of nowhere, ja. Vind je het fijn om zo vrij uit te wonen? Op zich is het heel mooi vrij, geeft vrij gevoel, maar er komen hier wel meer bomen bij in de toekomst. Oké. Maar dus de woning is nu klaar en nu gaan we ook ons meer verdiepen in de tuin. Wat zijn nou de echte hele gave dingen van dit huis? Het is een notariswoning. Daar hebben we dus ook vroeger goed over nagedacht. Het is best wel een robuuste woning. De woning heeft echt zijn eigen stijl. Alles past ook bij elkaar. Alle panelen wat je ziet, alle deuren. De balklagen, de puntsgrootte, de kraalsgrootte, alles hoort echt bij elkaar. Dus echt deze woning. De woning is in principe energie-neutraal. Oké. Dat is knap voor zo'n groot huis. Ja, je hebt alleen een beetje gas. Ik heb zonnepanelen, een warmtepomp. Jeetje. Dus ook, om de klanten kunnen ook nog zien van hoe kun je het bouwen. Ja. Oh ja, neem je wel eens klanten hiermee? Klanten komen af en toe wel even langs. Oh ja, ter inspiratie. Ter inspiratie, vinden ze ook leuk. Leuk. Vind ik ook wel gezellig. Ja, ik kan me voorstellen. Dus dan zitten we mooi in de woonkamer te praten en dan laat ik alles even zien. Wat we kunnen bouwen. Ja. Dat vinden ze leuk. En nog andere dingen waarvan je zegt, dat moet je ook echt weten over mijn huis? Nou, zoals ik al zei, de woning is energie-neutraal. We hebben ook het regenwater vangen we ook op. Oké. Van het dak komt in een oude gierkelder, omdat die vroeger een oude boerderij stond. En dat gebruiken we dan weer voor de wasmachine en voor alle buitenkranen. Wat gaaf. Dus geen kalk in het water. Ja, mooi.
Ik heb deze woning een beetje een eigen visie, dat zeg ik de hele tijd, voor 400 jaar gebouwd. Dat is eigenlijk een beetje gewoon uit de lucht komen vallen, maar ik ben een echte bouwer, ik vind het gewoon mooi. Voor vele generaties. Wauw. Met echt duurzame materialen. Veel Maranti, veel Red Cedar, hè, wat past bij deze woning. Oké. Dus aardbevingbestendig is hij eigenlijk gebouwd. Ik heb er niet echt een constructeur bij gehad, maar dat heb ik zelf een beetje bepaald. Ja. Door veel beton te gebruiken. Veel verankeringen, hè, dat de vloeren en de muren goed aan elkaar vastzitten. En als je dat goed wilt verankeren, dan heb je ook dikke muren nodig. Jeetje. Dus alle muren zijn steens gemetseld. Door mijzelf en door mijn vader. En is het dan omdat je bang bent voor een aardbeving? Of omdat je denkt van, dit huis gaat gewoon niks gebeuren? Dit huis gaat niks gebeuren. Ik ben er niet bang voor. Maar je weet nooit wat er in de toekomst gaat gebeuren. Nee, precies. Leuk. Hey, heb je nog projecten in dit huis waar je nog aan moet werken? Nou, dit project is klaar. Ik ben net met mijn zoons met een heel mooi project buiten begonnen. Dus als je wil, laat ik het even zien. Nou, heel graag. Ja, dit is ons nieuwe project. Dit bouw ik samen met mijn 2 jongens. Wat leuk, hè? Die probeer ik het vaak al een beetje te leren. Mijn dochter zie je al, die zit al bovenin. Hey, Kijk, hoi. nou, wat denk je er even om? Beetje van de zijkant aan blijven. We zijn al druk aan het bouwen. Wordt deze boomhut ook aardbevingsbestendig? Deze boomhut, de basis ligt nu. Deze boomhut wordt ook aardbevingbestendig. De basis is helemaal van balklaag. Dikke balklaag met dikke schoren naar beneden. Ja. En die bouw ik echt met mijn zoons, ook om het timmeren te leren. En hoe oud waren je zoons nu? 12 en 9. Dat is toch fantastisch? Super handig zijn ze al. Ja, wat leuk, hè? En ze mogen echt zelf al timmeren en zagen. Timmeren, zagen en soms een beetje stiekem met elektrisch gereedschap mogen ze al wat zagen. Alles wordt geschuurd. Elk latje, elk balkje Ja. wordt geschuurd. Lekker fanatiek. Ja, en vooral het schroeven. Heel leuk. Dat ze het alvast leren, de handigheid. Maar dit is toch geweldig? Ja, en ik vind het ook super leuk om met die jongens. Dat doen we vaak op zaterdag. Helemaal. Ja, daar heb je nog wel tijd voor. Daar maak ik de laatste jaren dus wel tijd voor. Ja. Om met samen met de jongens leuke dingen te doen. Hè, voetballen en klussen. Dat is eigenlijk wat we op zaterdag doen. Dat is belangrijk, Met de hè? ja, super belangrijk. Heb je nieuwe afwegingen gemaakt, zeg maar, de laatste jaren? Vroeger werkte ik echt van 's morgens 5:30 tot 's avonds 10:00. 5, 6 dagen in de week. Dat meen je niet. Ja, echt dag en nacht aan de werk, aan de klus. En de laatste jaren ben ik toch meer met de kinderen bezig. Ja. Vooral in het weekend. Als de kinderen niet zijn, dan ook echt tijd voor de kids. Dan doen we leuke dingen samen. Mooi. En onder andere de mooie bomen bouwen. Ja, heel fijn. Wat een goede plek, man. Ja, Ga je hier ooit nog weg, denk je? nee, dat is niet de bedoeling. Je weet natuurlijk nooit hoe de toekomst loopt. Dat heb ik de laatste jaren wel vernomen. Hè? Hoe dat draait, hoe de toekomst eruit ziet, dat weet je niet. Maar hoe heb je dat vernomen? Nou, ik heb ook wel een scheiding meegemaakt. En dat wist je natuurlijk, die zag je ook niet aankomen. Maar het hoort bij het leven. Ja, En we gaan weer door. zo is het. Ja. Ja, Dus dat zijn de mindere kanten van het leven. ja. Maar het leven lacht je ook weer tegemoet, heb ik begrepen. Maar ik heb een nieuwe vriendin. Ja, Ik heb een vriendin, ja. Heel leuk. blij mee. Ja. Mooi, hè, de liefde. Ja, hartstikke leuk. Fijn. Ja. Goed voor je. Ze is ook ondernemer, dus we staan een beetje hetzelfde in het Pas wel leven. bij jou. Pas wel bij me, ja. Heel fijn. Ja. Nou, we staan hier in onze grote schuur. Hij is helemaal van hout gemaakt. Zoals je kunt Ja. zien, mooie houten spanten. Super netjes. En, nou, het mooie is ook van, het is allemaal door onszelf gemaakt. En ook met mijn vader. Mijn vader heeft ook heel veel geholpen hier. Leuk. Niet alleen de spanten, maar mijn vader is ook echt een vakman in het metselen. Allemaal bijzonder metselwerk hebben we in deze woning. Heel veel siermetselwerk. Je hebt nergens op bespaard, hè? Nou, vooral tijd. En deze woning is echt gebouwd met heel veel tijd. Ja. En veel uren. Ja. En nou, het is wel aardig gelukt. Ja, mooi. Dag en nacht eraan werken. Maar wat moet je met zoveel ruimte, man? Ja, veel ruimte heb je nooit, denk ik. Nee. En nu, lekker als opslag? Ja, bij ons op de zaak zijn we ook aan het verbouwen, verduurzamen. Dus tijdelijk gebruiken we deze schuur even als opslag. Ja, ideaal. Ja, En genoeg brandhout ook. brandhout voor de houtkachel. Ja. Want van afgelopen winter heb ik een mooie houtkachel gebouwd hier in de woonkamer. Zo zitten we er in de winter ook lekker warm bij. Super. Ja. Oh ja, en ik heb hierboven ook nog een hele mooie sportruimte gemaakt. Maar die moet ik nog af en toe wel even goed uitleven. Ja. Even boksen, dat doe ik gewoon mooi helemaal alleen.
En wat misschien wel leuk is om te vertellen, circulair, dat is natuurlijk ook van de laatste tijd. In die sportruimte zijn ook heel veel dingen circulair. Ik heb een mooi klimrek. Komt uit een oude school uit Westereen, hebben we mooi tegen de wand geplaatst. Rubberen tegels, die komt ook uit de school, dus circulair, daar zijn we ook goed mee bezig. Ja, lekker bezig. Ja. Heel goed. Nou, we lopen echt van hot naar her, van boven naar beneden, maar we kunnen nog verder naar beneden. Oh? We hebben nog een hele kelder onder de woning. Dat wil ik je graag laten zien. Ja, let's go. Ja? Ja. Wauw, gewoon een hele kelder. Hoe kwam je daarbij? Ja, we zitten nu in de kelder. Dat was eerst niet het oorspronkelijke plan. Want vroeger wilden we graag meer de lucht inbouwen, een verdieping erbovenop. Alleen de gemeente en de welstand vonden die een goed idee. Toen zei ik, nou als dat niet mag, dan gaan we de grond inbouwen. Dus we zitten nu onder de grond. Bijzonder. Ja. En wat heb je hier allemaal gebouwd? Nou, we hebben hier van alles. We hebben ook een mooie wellness. Dan kun je naar de sauna, kun je lekker badderen. Heerlijk. En uit het bad zeg maar, kun je hier lekker chillen voor De kachel. de kachel. Zalig. Lekker warm. En verder? Nou, de kids die kunnen hier gamen. Die kunnen hier mooi chillen. Zo'n soort mancave. Het is eigenlijk een soort mancave. Ja. Je kunt hier een wijntje nemen, je kunt hier een biertje nemen. Wat een goed leven. Ja, je moet er zelf het mooiste van maken, toch? Ja. Heb je wel eens, want het gaat eigenlijk heel goed met jou. Heb je ook wel eens te maken met afgunst of jaloezie? Of dat mensen denken van, hoe kan dit allemaal? Nou, zo 1, 2, 3 kan ik dat niet vernemen, nee. Ik heb ook zei ik al van, ik heb eigenlijk niks gekregen. Dus we hebben echt helemaal van niks hebben een bedrijf opgebouwd. In het huis gebouwd, echt alleen maar door hard te werken. Hè. 's morgens echt wel vroeg op zaak. Vroeg je bed uit, dat 's avonds laat knallen en er het beste van maken. Ja, je hebt niks cadeau gekregen, je hebt het allemaal zelf gedaan. Niks cadeau gekregen, nee. Wel goede hulp, hè, ook van de familie. Ja. Van de broers en mijn vader. Mooi. Ja, maar samen sta je niet sterker. Ja. Samen sta je sterk natuurlijk. Ja. Ja. Goed Ja. zeg. Ja. Nou, het is je echt gegund. Ja. Prachtig huis. Prachtige plek. Bedankt. Echt zo cool dat we mochten komen kijken. Ja, Ik heb er echt van genoten. nou, ik vond het ook super dat jullie er waren. Ja, en de volgende keer dan nemen we een badpak mee en dan gaan we zwemmen. En Nou, in de boom. een boxer op. Ja.